الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأهل بيته أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة صدق الله مولانا العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا حبيبي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے برستا نہیں دیکھ کر ابر رحمت برستا نہیں دیکھ کر ابر رحمت بدوں پر بھی برسا دے برسانے والے مجرم میں مجرم ہوں آقا مجھے ساتھ لے لو کہ رستے میں ہے جا بجا کھانے والے کیوں اس لیے کہ تو زندہ ہے واللہ تو زندہ ہے واللہ تو زندہ ہے واللہ تو زندہ ہے واللہ میرے چشم عالم سے چھپ جانے جانے واجب الاحترام علماء کرام میرے محترم بزرگ دوستوں نوجوان ساتھیوں عفت ماں و بہنوں پیارے بچوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ 12 ربیع الاول اس مبارک رات اور میلاد النبی مولود النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے موقع پر میں آپ سب کو دل کی اتنا گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں سب کو اللہ رب العالمین اس تاریخ کے صدقے مالا مال فرمائے دنیا کی مال سے بھی اور دینی مال سے بھی سب کو مالا مال فرمائے الحمدللہ and this ambiguous mix match it's the Ukraine and what Alabay alhamdulillah Alhoewel de nacht nog zeer jong is en dat jongeren en kinderen ook aanwezig hier aanwezig zijn, is een heel goed teken van dat zij de bloeiende en de knopen zijn hè, van de toekomst van islam. Ze zijn nog aan het bloeien. Alhamdulillah. En om meer kracht op te doen, zijn ze vanavond en vannacht ook hier aanwezig. Alhamdulillah, mogen Allah Rabbul Alameen onze kinderen beschermen en behoeden en hun op het rechte pad leiden. Amen. Alhamdulillah, wij zijn zeer gelukkige omdat er zijn heel veel zaken waarom wij اہل سنت و جماعت سنی جنتی مسلم زیر خلوت سے ہی فی ایک ویڈ نوخ ہر واس ام تقریر ام محفل ام جلسہ ان انڈیا ہی ویڈ ان انڈیا فینا ہیل خروت خلیل علماء کرام ایک بین مارا ان سٹوڈن علماء کرام خروت علماء کرام ان کی تقریر ویڈ خسیخ دن مسلمانوں کی مسلمان آج کل بد قسمت ہیں and to install the مفتی صاحب اب انہیں سے آج کیسے ہی بول سکتے ہیں کہ مسلمان بد قسمت ہے مسلمان بد قسمت نہیں ہو سکتا
Israël, omdat zij tot de volgelingen van de laatste profeet, de geliefde van Allah, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam behoren. En Israël voor wat kismat niet was. Wat kismat was, is dat je je damen kunt verlaten. Als je je damen verlaten, dan kun je je damen verlaten. Als je je damen verlaten, dan kun je je damen verlaten. Als je je damen verlaten, dan kun اور نبی کے سچے ماننے والے عاشق اور غلام یہ ہماری قسمت اچھی قسمت ہونے کے لئے کافی ہے کہ ہماری قسمت بڑی اچھی ہے اس داروں سے مثلا زیر خلق اثر تطوی تط دا فالخرنگ فن لاشت پروفیت محمد صلی اللہ علیہ وسلم بکن اور وی اللہ رب العالمین ان ایندہ خنشتن heeft medegezonden. Oneindig ni'mat en oneindig al-saaf die gegeven. Want zo aan de nabi zijn wij ummat. En zoals Allah Hazrat heeft gezegd, ke sarwar kahun, ke maliko, maula kahun tujhe. Welke al-saaf, welke eigenschappen van nabi sallallahu alaihi wa sallam moet naar voren gebracht worden. Zoveel eigenschappen dat Allah Hazrat zelf zegt dat سرور کہوں کہ مالک و مولا کہوں تجھے باغ خلیل کا گل زیبہ کہوں تجھے and on end شخص اعلی حضرت لیکن رضا نے ختم سخن اس پہ کر دیا کہ خالق کا بندہ خلق کا آقا کہوں تجھے سو فیل اوصاف سو فیل ایخن خبر حیث اللہ رب العالمین سین خلیق جبوبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم بکروت اتنے اوصاف کے ساتھ کہ اور اتنے نعمتوں کے ساتھ کہ اگر تم ان نعمتوں کو گننا بھی چاہو نہیں گن سکتے اتنی لاتعداد نعمت ہے ات لیفنس ویس فن اونس پروفیت صلی اللہ علیہ وسلم اس بیس فور بیس دات ویٹ باس اور دات ویٹ ویٹرسکاپ اوک سیلس بویس دات لیفنس ویس فن نبی صلی اللہ علیہ وسلم و خسند جس میڈیس اور میڈیس اپسیخ of als mens gewoon leven, alhamdulillah is de perfecte wijze om te leven. En alhamdulillah, voor ons natuurlijk is niet alleen de wereld om hier te leven zoals profeet sallallahu alaihi wa sallam heeft gezegd, om hier te kunnen leven. Nee, ons manier om en het volgen van Nabi sallallahu alayhi wa sallam is niet alleen voor de wereld, maar ook voor hier namaals en op de dag des oordeels. Daarvoor leven wij ook. En onze profeet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam heeft heel veel zaken naar voren gebracht en het beste van onze gids, Nabi sallallahu alayhi wa sallam, onze aqa, onze leider, onze verdediger, pleiter. Het beste is wat wij zien van onze profeet, dat hij als voorbeeld heeft geleefd. Alles wat hij deed en wat enkel voor de ummati was bedoeld, eerst heeft hij voorgedaan. Bijvoorbeeld, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, toen hij van Makkatul Mukarrama naar Madinatul Munawwara emigreerde. Hoeveel jaren geleden is dat gebeurd? De immigratie van Nabi sallallahu alayhi wa sallam? 1433 jaar geleden. Of 32 geleden. Ah, 33. Oké. Okay. Wel bij de les blijven. Het is 1433 nu. Dus dat betekent 1433 jaar geleden emigreerde onze profeet sallallahu alayhi wa sallam van Mekka naar Madinatul Munawwara. Eerste moskee. Zeg je maar. Masjid al-Quba. Dat zijn geleerden die zeggen. Masjid al-Quba. Eerste moskee. En dus na emigratie in de omgeving van Madinatul Munawwara. Masjid al-Quba. Daarna Masjid al-Nabawi. Sahaba ikram die van Allah ta'ala die majma'in zien. Ze zien hoe Nabi sallallahu alayhi wa sallam met zijn eigen heilige handen stenen draagt. En meedoet aan de bouw van de moskee Masjid al-Nabawi. Sahaba ikram die van Allah ta'ala die majma'in zeggen, ja Rasulullah, gaat u zitten, wat zijn toch? We zijn om het werk te doen. Geef u alleen maar opdracht. En wij doen het. Allahu Akbar.
Sahaba ikram, radhiyallahu ta'ala alim ajma'in, wachten alleen op één ishara van Nabi sallallahu alayhi wa sallam. En ze gaven alles in weg van Allah Rabbul Alamin. De waqi'a weet u heel goed. Het is helemaal ingeprint in onze hersenen, in onze harten. Hoe we dat erover kunnen. Siddiq radhiyallahu ta'ala al zijn eigendommen, al zijn hebben en houden in weg van Allah Rabbul Alamin die gegeven. Het was een dag dat Nabi sallallahu alayhi wa sallam heeft laten oproepen. Dat wat dan ook jullie kunnen missen, breng. En op dat moment dacht Hadrat Umar radiallahu ta'ala dat vandaag ga ik de helft van mijn bezitting, wat ik heb, ga ik in de weg van Allah geven. En ik zal vandaag winnen. Van wie? Van Abu Bakr Siddiq radiallahu ta'ala. Het was een strijd. Een strijd dat wie geeft meer in weg van Allah. Tegenwoordig is dat strijd hier in Nederland, in ons, tussen ons, dat wie de mooiste auto rijdt, wie de duurste auto rijdt, hè? Wie het meeste spendt in het huwelijk van zijn dochter. Hè? Als hij 2-3 keer heeft gebracht, dan breng ik 3 keer. En als hij 3 keer heeft gebracht, dan breng ik 4. Ik laat zien, ik ben beter. In dit soort zaken strijden wij nu met elkaar. Maar laten we zien in welke zaken onze begeleiders van Sahaba Ikram, Ridwanullahi ta'ala alayhi majma'in, zijn net als, ze zijn een gids voor ons. Zoals onze profeet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam heeft aangegeven, dat ashabi kan nujum, dat mijn sahaba, dus de sahaba van Nabi sallallahu alayhi wa sallam, met gezellen van onze profeet sallallahu alayhi wa sallam, zijn net als sterren aan de hemel. Volg hem en je zal die daar krijgen. Dus het zijn leiders van ons. Laten we kijken hoe onze leiders, hoe onze gids, in welke zaken zij gingen strijden. Ze gingen niet strijden om wie het mooiste huis heeft, wat tegenwoordig wel is. Wie het grootste huis heeft, wat tegenwoordig is. Daarin gingen zij niet strijden. Ze gingen strijden wie het meeste geeft in weg van Allah. Hoe ben je vandaag opgehaald? Oké, later. Hadi Yunus, later vertellen we. Dat laten we aan Hadi Yunus over, want hij is master daar getreden. Dus, wie geeft het meeste in weg van Allah? Wij zeggen we houden van Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Wij houden van Abu Bakr Siddiq radiallahu ta'ala. Houden is niet alleen zeggen, maar ook doen. Doe wat Nabi sallallahu alayhi wa sallam heeft gedaan. Doe wat Abu Bakr heeft gedaan. Doe wat Hadrat Umar heeft gedaan. Doe datgene wat Hadrat Uthman Ghani, Mawla Ali en al andere sahaba ikram hebben gedaan. Dan is er sprake van ware liefde. Sri Lavaanse kehnet is, kus niet hoorda. Amali taur par, karke dikhao. Sahaba ikram, Ridwanullahi ta'ala li majma'i, de strijking, wie geeft het meeste in weg van Allah? Wie geeft het meeste in weg van Allah? Maar dat de Omar dacht, vandaag is de overwinning aan mij. Is aan mijn kant, want ik ga winnen. Want ik geef al van mijn bezitting, geef ik de helft weg in weg van Allah. Maar wat ziet hij? Hadrat Abu Bakr Siddiq radiallahu ta'ala aankomt. Hadrat Omar radiallahu ta'ala is gekomen en zegt, ja Allah, dit heb ik gevraagd. Hadrat Omar radiallahu ta'ala aan hem wordt gevraagd, o Omar, wat heb je gebracht? Kya lekar aaye ho? Hadrat Umar radiallahu ta'ala zegt, ya Rasulallah, ik heb de helft van mijn bezitting heb ik gebracht en de helft heb ik thuis gelaten. Mashallah. Mogen Allah het accepteren. Hadrat Abu Bakr Siddiq radiallahu ta'ala komt. Nabi sallallahu alayhi wa sallam vraagt, o Abu Bakr, wat heb je achtergelaten? Wat heb je achtergelaten? Nabi sallallahu alayhi wa sallam vraagt niet aan Abu Bakr, wat heb je gebracht? Dat vroeg hij al aan Hadrat Umar. Maar hier vraagt Nabi sallallahu alayhi wa sallam, o Abu Bakr, wat heb je achtergelaten? Maar Nabi sallallahu alayhi wa sallam wist dat Hadrat Abu Bakr alles heeft gebracht.
gebracht. En daarop zegt Hadrat Abu Bakr, ja Rasulullah, ik heb mijn Rasul en mijn Allah achtergelaten. En alles wat ik had, heb ik gebracht. Zelfs zijn kleren, kleding wat hij aan had, dat heeft hij ook opgeofferd in weg van Allah Abu Alim. Zoveel liefde voor Islam en voor Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Wij beweren vandaag dat wij Nabi sallallahu alayhi wa sallam lief hebben. Dan moeten we zeker zijn voetsporen volgen. Wij zeggen dat wij vandaag Abu Bakr lief hebben, dat wij respect en eer hebben, hè, en dat wij gulam zijn van Abu Bakr Siddiq. Dan betekent dat dat wij de voetsporen van Abu Bakr ook moeten volgen. Als er een moskee nog niet schuldvrij is en er is geld nodig, dan dienen wij de voetsporen van Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala te volgen. En zoveel mogelijk, hoeveel wij kunnen missen, moeten wij het weg van Allah Rabbul Alamin geven. Het levenswijze van Abu Bakr is hetzelfde als Nabi sallallahu alayhi wa sallam. He, want zij hebben niets gedaan anders dan wat Nabi sallallahu alayhi wa sallam heeft gezegd om te doen. En hoe Nabi sallallahu alayhi wa sallam als voorbeeld heeft voorgedaan. En dat hebben sahaba ikram, ridwanullahi ta'ala majma'in, in hun leven gebracht. He, en daarom zijn ze hidayat kasidah. Daarom zijn ze sterren van hidayat en leiding. He, want in principe is Nabi sallallahu alayhi wa sallam ons gids, maar omdat sahaba ikram precies zoals Nabi sallallahu alayhi wa sallam heeft geleefd, hè? Bijvoorbeeld Hadrat Umar radiyallahu ta'ala an, hij kust Hajar al-Aswad en zegt, ik kus jou o Hajar al-Aswad omdat mijn profeet, mijn rasool jou heeft gekust. Op een dag liep Hadrat Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala an met een aantal sahaba ikram en hij stootte zijn knie tegen een rots. Sahaba ikram vroegen, o Abu Bakr, o Amirul Mu'minin, waarom deed u dat? Op dat antwoordde Hadrat Abu Bakr, dat op een dag liep ik zelf met Nabi sallallahu alayhi wa sallam en hij stootte per ongeluk aan deze rots en dat doe ik na. En dat doe ik na. De liefde van sahaba ikram, ridwanullahi ta'ala majma'in. En wie weet niet, de liefde die Hadrat Uwais Qarni in zich had voor Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Alhoewel hij in de tijd van Nabi sallallahu alayhi wa sallam aanwezig was, maar helaas, hij heeft nooit Nabi sallallahu alayhi wa sallam kunnen aanschouwen. Dus hij is geen sahabi, hij is wel tabi'i. Hij heeft Hadrat Ali gezien, hij heeft Hadrat Bilal gezien en alle andere sahabas heeft hij wel ontmoet en gezien. Daarom is hij wel tabi'i, maar geen sahabi. Maar de liefde, zonder Nabi te zien, want er zijn mensen die zeggen, ja pas als je ziet, dan kan je een liefde, meer liefde hebben voor die persoon. Maar wat zeg je dan over Hadrat Uwais Qarni? Hij heeft Nabi sallallahu alayhi wa sallam nooit gezien, maar hij hoorde, hij kreeg de bericht dat Nabi sallallahu alayhi wa sallam heeft één tand in Jangi Uhud verloren. Eén tand is eruit gevallen in Jangi Uhud, in de oorlog van Uhud. Wat doet Hadrat Uwais Qarni? Allahu Akbar. Sahaba ikram, die langlaat al majma'in, krijgen een aantal cadeaus van Nabi sallallahu alayhi wa sallam om aan Hadrat Uwais Qarni te geven. Nabi sallallahu alayhi wa sallam heeft ook nooit ontmoet, maar hij omschrijft wel hoe hij eruit ziet. Allahu Akbar. Nabi sallallahu alayhi wa sallam omschrijft Hadrat Uwais Qarni hoe hij eruit ziet, waar hij woont. Alhamdulillah, sahaba ikram gingen. Ze zijn daar aangekomen. Exact hoe Nabi sallallahu alayhi wa sallam had omschreven, precies zo vinden zij die persoon daar aanwezig. En vraagt hij u, Uwais Qarni? Ja, ik heet Uwais. En toen gaven zij wat Nabi sallallahu alayhi wa sallam had gegeven. Uwais Qarni vraagt, wie zijn jullie? En daarop antwoordde zij, wij zijn ashabi Rasul. Wij zijn metgezellen van Rasul. Zij kan niet, onmogelijk. Zeg, hoezo? Ja, jullie hebben mond vol tanden. Jullie hebben alle tanden. En kijk naar mij, geen één tand. Hoe komt dat? Hadrat Uwais Qarni zegt, ik had gehoord dat in Jangi Uhud Nabi sallallahu alayhi wa sallam één tand had verloren. Ik dacht daarbij, ik ben gulaam van Nabi. Ik ben een slaaf van Nabi.
Mijn nami heeft één tand verloren. Hoe kan ik met volle mond tanden, alle tanden nog in leven blijven of alle tanden in mijn mond hebben? Is dit mogelijk? Heb ik één tand eruit gehaald? Maar toen dacht ik bij mij, misschien is het een andere tand. Heb ik die ook eruit gehaald? Toen dacht ik, misschien is het onderkant van die tanden, één ervan. Heb ik ook die eruit gehaald? Toen dacht ik weer, misschien is het die andere tand. Dus hij wist niet welke tand het was. Zodoende heeft hij alles eruit gehaald. Dat ik kan niet met alle tanden lopen, terwijl mijn profeet, mijn aka, mijn heer, één tand heeft verloren. En jullie hebben alle tanden. Maar ja, het is mohabbat. En mohabbat, liefde, kunnen wij niet meten of wegen of wat dan ook. Maar, hadden de oeste gadiya die Allah ta'ala. Hij volgde de voetsporen van Nabi sallallahu alayhi wa sallam. En vandaag is hij een schitterende ster aan de hemel. Zijn naam wordt met respect genomen en worden voorbeelden van zijn leven aangegeven. En daardoor krijgen mensen hidayat. Alhamdulillah. Dus voor ons is het dat wij niet alleen zeggen dat wij Ghulam en Mustafa zijn, maar ook bewijzen door handelingen. En alhamdulillah, als er iemand hulp nodig heeft, en wie is dan beter dan, en wat is beter dan de moskee die van ons verwacht dat wij de moskee schuldvrij maken. Of dat wij in weg van Allah onze geld, wat we verdienen, dat in weg van Allah geven. Beste handel en handelingen in ons leven. En het is allemaal sadaqadaya zoals Maulana heeft aangegeven. Alhamdulillah, het zal niet alleen hier op de wereld belonen, maar zodra je in het graf bent, daar zult u daarvan ook profiteren. En op de dag des oordeels, alhamdulillah, onze geliefde profeet Mohammed sallallahu alayhi wa sallam heeft al gezegd, de basharat heeft al gegeven voor diegenen die voor Allah, niet om voor mensen. Mensen geven 2000, 3000 euro om die naam te horen, om tarief, dat mensen hem prijzen. Wa ji, mashallah ji, aap ne bade paise diye, aap bade sakhi ho, ye ho. Nee, niet voor dat, maar voor Allah subhanahu. Om de behagenheid van Allah te verkrijgen, als je geld of moskee bouwt of daaraan deelneemt, dan Allah heeft laten op de dag des oordeels in het paradijs mooie, schitterende paleis voor jou bouwt. Zodra je hier deelneemt, is er een paleis afgebouwd in het paradijs. Alhamdulillah, iedereen wil een paradijs. In het paradijs een paleis. Alhamdulillah. En mogelijkheid hebben we gekregen in naam van Nabi sallallahu alaihi wa sallam. Mauludu Nabi sallallahu alaihi wa sallam. Mogen Allah iedereen zegenen. En iedereen de macht, de kracht en de wijsheid schenken. Zodat wij die handelingen doen. Die handelingen in ons leven verrichten. Waardoor wij de behagenheid van Allah en de behagen en tevredenheid van Nabi sallallahu alayhi wa sallam kunnen verkrijgen. Want als zij razi is, als zij tevreden is, dan hebben wij ons doel bereikt. Want het levensdoel is om Allah en profeet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tevreden te houden. Amin. Wa ma alayna illa billah.